Mensen komen naar het theater. Ze hebben thuis al een audio-introductie gekregen. Daar hebben ze kunnen luisteren naar een beschrijving van het decor, van de kostuums, de namen van de personages. Dus thuis zijn ze al voorbereid. Dan komen ze naar het theater. Daar organiseren wij een meet and feel inleiding. Dat is ongeveer een uur voor de voorstelling. Dan kan men de kostuums van dichtbij bekijken en voelen. Er worden dingen verteld over het decor. Allemaal extra informatie, vooral de visuele informatie. En dan tijdens de voorstelling, en daar gaat het natuurlijk om, dan is er een blindentolk en die vertelt wat er te zien is. En dat horen de blinde en slechtziende mensen via een koptelefoon. Maar eerst de meet and feel. Ja, dit is een jas en ik hoorde al met patchwork. Ja, het is een rode jas met verschillende lapjes met allemaal rode details erin. Ik voelde allemaal zeg maar soort steentjesachtig. En ik begreep dus, want ik ben zelf helemaal blind. Dus dat het echt zilver is met glitters en dat het dadelijk in het licht dus ook echt heel mooi uitgelicht wordt. Maar hij is lang en ik heb ook een ketting gevoeld. Een van de hoofdrolspelers van de musical is Paul Groot. Hij laat weten dat er voor de acteurs weinig verandert. We hebben alleen van tevoren even een ontmoeting gehad met een aantal mensen die geïnteresseerd waren. Er waren heel veel dit keer. En dus dan stellen we ons voor en vertellen even iets over de rol en ongeveer hoe we eruit zien, zodat mensen een idee hebben. Verder worden ze natuurlijk allemaal bijgepraat door de mensen die audiodescriptie doen. Het toneel is afgedekt met een heel groot doek met daarop afgebeeld een Amsterdams herenhuis. De eerste verdieping is iets hoger dan straatniveau. De Belle Etage noemen ze dat. Achter de ramen zien we een silhouet van een dame die thee inschenkt. Blindentolk is echt een vak waar je in moet verdiepen, waar je echt ervaring nodig hebt, waar je ook kennis moet hebben van het theater. Je moet begrijpen waar een voorstelling over gaat. Je moet ook begrijpen wat een regisseur bedoelt, zodat je eigenlijk alles niet interpreteert, maar wel op zo'n manier kan vertellen dat de blinde begrijpt wat er te zien is en wat er bedoeld wordt.